loop van de jaren heeft de overheid de subsidies aan instellingen verlaagd. Hierdoor kunnen deze instellingen in financiële problemen komen. En zeker als deze instellingen volledig afhankelijk zijn van deze subsidies. De Rekenkamer heeft 74 gesubsidieerde instellingen onderzocht. Daarvan hadden 12 instellingen die in totaal 79 miljoen gulden aan subsidie ontvangen een zorgwekkende financiële positie. Om deze risico's beter te beheersen, moet de overheid risicomanagement toepassen bij alle gesubsidieerde instellingen. Wil jij weten of de overheid dit gedaan heeft? Lees dan verder in ons rapport.